De strijd van de Oromo, een lange reis naar zelfbeschikking. Het Oromo-volk, een rijke schatkamer van cultuur en tradities. Eeuwenlang bloeiden ze op de hoorn van Afrika. Hun land, Oromia, was een vruchtbaar land. Ze vierden hun erfgoed door muziek, dans en verhalen. Het Gada-systeem was niet zomaar een bestuurssysteem, maar een manier van leven. Het zorgde voor welvaart en stabiliteit, generaties lang. De 19e eeuw bracht een nieuw tijdperk. Koloniale expansie richtte zich op Oromia. Ondanks hun verzet werden ze geconfronteerd met een superieure vuurkracht. Het Gada-systeem was het hart van de Oromo-samenleving. Stel je een systeem voor waarin leiderschap elke 4 jaar verandert. Vreedzaam en democratisch, dat was Gada. Het ging niet alleen om macht, maar ook om verantwoordelijkheid. Elke generatie had zijn rol. De ouderen boden wijsheid. Jonge krijgers verdedigden het land. Vrouwen bekleden belangrijke posities, wat zorgde voor gelijkheid en rechtvaardigheid. Gada benadrukte verzoening en conflictoplossing. Het was een systeem dat elke stem waardeerde. Maar dit systeem was meer dan alleen een bestuursvorm. Het was verweven met elk aspect van het leven van de Oromo. Economische activiteiten, sociale bijeenkomsten en zelfs spirituele overtuigingen werden geleid door de principes van Gada. Het bevorderde een gevoel van eenheid en solidariteit. De komst van de kolonialisten verstoorde deze delicate balans. Ze implementeerden hun eigen bestuurssystemen en ontmantelden Gada. Het was niet alleen een kwestie van politieke overheersing, maar van culturele vernietiging. De kolonialisten probeerden elk aspect van het leven van de Oromo te beheersen. Het jaar 1889 was een keerpunt. Menelik II, de koning van Shewa, sloot een pact met Italië. Deze alliantie had rampzalige gevolgen voor de Oromo. Menelik's troepen, bewapend met moderne geweren, begonnen aan een meedogenloze invasie. De Oromo boden weerstand, maar waren kansloos. Dorpen werden platgebrand, families verscheurd. Oromia, ooit zo welvarend, werd in duisternis gedompeld. Het verlies van hun vrijheid was een zware slag. Maar de geest van de Oromo was niet gebroken. Ze weigerden zich te laten onderdrukken en bleven vechten. De droom van vrijheid werd een baken van hoop. De strijd voor vrijheid. De 20e eeuw bracht nieuwe uitdagingen. Ethiopië, onder verschillende regimes, bleef de Oromo onderdrukken. Discriminatie, mensenrechtenschendingen en economische uitsluiting werden de norm. Maar de Oromo gaven de hoop niet op. Ze organiseerden zich. Ze protesteerden. Ze eisten hun rechten op. Van vreedzame demonstraties tot gewapend verzet. Ze verkenden alle mogelijke wegen om hun recht op zelfbeschikking te claimen. De strijd voor vrijheid eiste een hoge tol. Talloze Oromo-mannen en vrouwen werden gevangen gezet, gemarteld en vermoord. Hun offers inspireerden degenen die achterbleven. Het Oromo-volk toonde immense veerkracht in hun strijd. Ze trotseerden onderdrukking met onwrikbare moed. Te midden van pogingen om hun culturele identiteit te vernietigen, hielden ze vast aan wie ze waren. Hun verhaal is een bewijs van de kracht van de menselijke geest. Maar hun strijd ging niet alleen over land of grondstoffen. Het ging om meer dan dat. Het ging om het recht om te bestaan. Het recht op zelfbeschikking. Het recht om hun eigen lot te bepalen. Een oorverdovende stilte. Ondanks de omvang en duur van hun strijd, is het Oromo-volk vaak genegeerd door de internationale gemeenschap. Machtige landen, die zich bezighouden met hun eigen belangen, hebben hun ogen gesloten voor het lijden van de Oromo. Deze stilte is oorverdovend. Het spreekt boekdelen over de machtsverhoudingen die de wereld beheersen. Het onthult de hypocrisie van landen die beweren mensenrechten te verdedigen, terwijl ze het lijden van miljoenen negeren. De onverschilligheid van de wereld heeft ernstige gevolgen. Het geeft onderdrukkende regimes de vrije hand. Het stelt mensenrechtenschenders in staat om ongestraft te blijven. En het ontneemt de Oromo de waardigheid en gerechtigheid die ze verdienen. De wereld moet wakker worden. Ze moet de strijd van de Oromo erkennen, voor vrijheid, voor gerechtigheid, voor het recht om te bestaan.
De geest van Oromia. Ondanks alle tegenslagen blijven de Oromo overeind. Hun geest, gehard door het vuur, is alleen maar sterker geworden. Ze blijven zich verzetten, organiseren en strijden voor een betere toekomst. Hun strijd is een inspiratiebron voor iedereen die gelooft in vrijheid en rechtvaardigheid. De weg die voor hen ligt is lang en moeilijk. Maar de Oromo weten dat hun strijd rechtvaardig is. Ze putten kracht uit hun voorouders, uit hun cultuur en uit hun onwrikbare geloof in een betere toekomst. De wereld mag nu zwijgen, maar de Oromo zullen niet worden gesmoord. Hun stemmen zullen steeds luider klinken en eisen gerechtigheid, vrijheid en zelfbeschikking. Hun strijd is een bewijs van de onsterfelijkheid van de menselijke geest, de geest van Oromia. Bedankt voor het kijken naar De Strijd van de Oromo, een lange reis naar zelfbeschikking van Bermado Media. Onze dank gaat uit naar alle betrokkenen en sponsors. Abonneer je, doe mee en volg ons op onze verschillende platforms. Alle rechten voorbehouden 2023. Bermado Media.